Nou, we zijn hier in het supportershome in het stadion van FC Emmen, waarbij we de aftrap van de derde helft hebben beleefd. Waarbij we 55-plussers uitnodigen om hier wekelijks toe te komen om gezamenlijk een activiteit te doen. Dit om ze een gezellige middag te geven, om ze met andere mensen in contact te brengen. En misschien wel een aantal, waarbij ze lang niet altijd roepen, uit een stukje eenzaam isolement van huis halen. Nou, wat ik heel leuk vind bij Emmen, is dat hier niet alleen maar mensen, ook vanmiddag bij de opening, niet alleen maar mensen aanwezig zijn die altijd in het supportershome komen. Maar ook echt een groot aantal ouderen die hier nooit zijn. En dat vind ik het mooie, want dat wil je heel graag. En dat verbindt en dat ze vervolgens de weg hier naartoe kunnen vinden. En dat is best knap om die mensen al vanmiddag hier bij de opening te hebben. Dus dat vind ik wel knap van ze en daar ben ik trots op. Op deze manier kun je gewoon heel mooi laten zien als betaald voetbalclub dat je meer bent dan alleen maar voetbal. Maar dat je veel meer kunt betekenen voor de samenleving. Ja, mensen met elkaar kunt verbinden. Een stadion heeft toch altijd aantrekkingskracht, want iedereen vindt een voetbalstadion prachtig om te zijn. Dus je kunt prachtig aanjager zijn van maatschappelijke projecten, zoals deze derde helft. Nou, wat er heel mooi aan is dat die betaald voetbalorganisaties, die hebben echt een soort regionale werking. En wat je ziet is dat als zij een voorbeeld zijn, dat andere clubs kunnen volgen. Dus dat is het ideale aan het feit dat Emmen het echt zo actief uitdraagt. Dus daar ben ik heel blij mee. Ja, juich ik daar alleen maar toe, want ik krijg hier dus mensen te zien die ik in jaren en jaren niet gezien heb. En die tref je dan hier weer in de goud van de FC Emmen. Waar ik elke thuiswedstrijd hier achter de koffietafel sta met een paar dames. En dat vind ik echt fantastisch. En dan als je mensen dan weer kunt begroeten en zeggen, ach, hoe is het met jou? Wij staan als FCM graag midden in de maatschappij en 55-plussers zijn onderdeel van die maatschappij. En hoe mooi is het dan dat wij het stadion en in dit geval het supportershome kunnen gebruiken als ontmoetingsplek voor ouderen? Nou, mijn man die heeft ons in de eerste instantie opgegeven. En ik vond het heel belangrijk, ook speciaal voor hem, dat hij wat extra aan contacten deed. Ja, best wel veel verschillende mensen. Nou, achter mij zitten de All-Stars, die hebben gevoetbald. En een aantal mensen die hier vrijblijvend zijn naartoe gekomen, die hebben ook meegedaan. Maar voor ons is het ook fijn, want na training konden we nooit veel doen eigenlijk onder elkaar. En nu hebben we natuurlijk een mooie ruimte, dat we na de derde helft. Maar ook ouderen die graag gewoon meer sociale contact op willen doen, die zijn hier vandaag naartoe gekomen om dat te proeven. Ik vind het wel heel gezellig.